In deze aflevering gaan we het hebben over landschapfotografie. En net zoals bij de andere afleveringen gaan we eerst naar Foto Brandstore, naar Maarten, die ons gaat vertellen wat je nodig hebt aan apparatuur en spullen om de mooiste landschapfoto's te maken. Hey Maarten. Hey Willem. Vandaag landschap. Wat leuk. Ja, wat moet je doen met apparatuur? Waar heb je tips en tricks om gewoon goede, mooie landschapfoto's te maken? Ja, ik denk wat mensen altijd zoeken in een landschapfoto is dat je heel veel ziet. En dat betekent eigenlijk in de fotografie dat je heel veel groothoek wil hebben met fotograferen. Dus anders dan met de vogels en de dieren waarbij we het heel dichtbij willen hebben. Ja, willen we nu juist zoveel mogelijk in beeld krijgen. En dat kun je bij een lens verkrijgen door weinig millimeters te kiezen. En hoe minder millimeters je krijgt, hoe meer groothoek je in je beeld krijgt. Dus dat is vaak kenmerkend. Hè? Dit is zo'n klassieke groothoeklens. Ja. Een hele bolle lens waarmee je dus van links naar rechts heel veel in beeld krijgt, heel veel informatie. Ja. Ja, hoe meer je erop krijgt, hoe belangrijker het ook wel is dat alles wel lekker recht staat. Ja. En daar zijn wat trucjes voor in een camera. Dus zou je bijvoorbeeld een raster aan kunnen zetten. En die kan je mooi over de horizon leggen, zodat de horizon ook goed recht is. Speel met perspectief. Het is heel leuk om heel laag bij de grond te fotograferen of juist een keer heel hoog. De derde regel te gebruiken. Dus de horizon niet altijd strak in het midden, maar misschien een keer op 1/3 of op 2/3 van je beeld. Ook hier weer verschillend. Jij gaat natuurlijk wandelen met een hele mooie camera, dus kies je voor een aparte groothoeklens. Ja. Maar er zijn ook mensen die zeggen, ja, ik wil dat met een wat simpelere camera doen. En dan is het wel belangrijk om te kiezen voor een camera waar ook veel groothoek in zit. Ja, gaaf. En vooral, ik denk hier ook weer, kijk naar het gouden uur. Eerste uur, laatste uur van de dag. Ja, het mooiste licht. Het is wel als de zon opkomt heb je wat langere schaduwen. Ja. En langere schaduwen geven wat meer richting en dynamiek in een beeld. Dus het is wel mooi om dat inderdaad vroeg of wat later op de dag te gaan doen. Wat dan misschien nog wel extra mooi is, dat is het gebruik van een polarisatiefilter. Waardoor je reflecties kunt beïnvloeden. Dus je blauw wordt blauwer, het wit wordt witter, het contrast wordt wat harder aangezet. Dat geeft echt een toegevoegde waarde in je beeld. Ja, gaaf. En dan zie je ook steeds bij foto's, dan zie je zo'n bal zie ik dan in beeld. Ja. En die draait wat om, hè? Ja, de glazen bol fotografie. Ja. Dat wordt ook wel een lensbal genoemd. Ja, dit is gewoon een heel leuk gadget. Dus dit leg je neer in een landschap. Dan ga je van kort op scherp stellen, waardoor je echt een kleine wereld in je foto gaat creëren. Ja, omgekeerd inderdaad. Ja, precies. Leuk. Wel oppassen dat als je dit zo vasthoudt, hè, dat zie je ook wel eens. Het kan dat het zonnetje erop komt. Ja, en dan werkt het wel als een vergrootglas. Dus dan kan het maar net zijn dat je een flinke steek in je hand krijgt. Ja, precies. Dat is nog wel te overkomen. Maar laat je dit ding in je kofferbak liggen of op je dashboard. Ja, dan kan je echt wel serieuze problemen krijgen. Ja. Dus zorg er ook voor dat je dit met een goed tasje opruimt. Ja, en het is ook heel leuk om met lange sluitertijden te experimenteren. Dat doe je ook wat beter in het avondlicht. Ja. Dan is natuurlijk een statief weer heel belangrijk. Ja, zeker. Dan is de draadontspanner weer heel belangrijk. Ja. Maar dan krijg je wel hele gave effecten in beeld. Ja, geweldig. Ja. Nou, we gaan ermee aan de slag. Dank voor je tips weer. Ja, zet hem op. Ben benieuwd naar het resultaat. Jo, hoi hoi. Landschappen vind je echt overal, maar vandaag zijn we wel op een hele mooie plek. We zijn in het Bollengebied in de buurt van Lisse, Noordwijkerhout. En daar kan je echt fantastische landschapfoto's maken en dat gaan we vandaag doen. We zijn nu in het duingebied van Heemskerk. We zijn nu in het laatste uur van de dag, dus de zonsondergang komt er straks aan. Maar er is wel vandaag wat bewolking, maar dat geeft ook wel een mooi effect. Belangrijk is om je goede lens bij je te hebben. Ik heb nu een 2405, dus ik kan daarmee toch wel wat zoomen. Maar zorgen dat ik gewoon wel het landschap heel perfect in beeld krijg. En belangrijk is dat je ook je horizon goed horizontaal houdt. En zorgen dat je het mooie plaatje hebt. In dit geval zijn dat de schapen met de bomen. En daarachter in de verte zie je dan dat daar de zon ondergaat. We zijn nu op Heemskerkstrand, een plek waar ik heel graag kom. We zijn bijna tegen zonsondergang en ik maak nu ook een landschapsfoto. En dan kan ik nu naar de zeelijn lopen en daar die foto van die zon maken, maar het is ook leuk om er iets voor te zetten, dus dat doe ik nu bij de strandopgang. En dat maakt zo'n plaatje, zo'n zonsondergang, net weer even wat spannender dan een foto die je alleen maar aan zee maakt.
We hopen dat we je hebben kunnen inspireren over landschapfotografie. Er komen nog veel meer afleveringen, maar vergeet je niet te abonneren op ons kanaal, zodat je een melding krijgt wanneer het volgende filmpje over fotografie beschikbaar is. Heel veel succes met landschapfotografie en tot de volgende keer.